Goedenavond, dames en heren. Het is dinsdag 9 uur. Ik ben Makerea. En zoals altijd gaan we op dinsdag starten met ons 1 uurtje 12 uur. Van 9 tot 10 presenteren wij het programma 12 uur. En daar kijken we eigenlijk naar onze Winti cultuur, religie, levensovertuiging. En wij verbinden dat eigenlijk met de Bijbel, of Amimbre Boeku, zoals het genoemd wordt, en wat het eigenlijk daadwerkelijk is. Het verslag wat is opgetekend door de voorouders van de mensen van Twaalfulo, toen ze nog een volk waren, een natie en samen waren. Zoals altijd kijken we terug naar wat er de afgelopen week is gegeven. En afgelopen week hebben we het gehad over de Wintis die voorkomen in de elementen water. En in de elementen lucht hebben we een klein gedeelte behandeld. En het is altijd heel jammer als je het behandelt, want voordat je weet is een uur weer voorbij. Maar ja, voordat je weet is de dinsdag weer aangebroken. En kunnen we gewoon lekker weer verder. Dus zoals we het gezegd hebben, een recap. We leven in onze wereld zijn er 3 werelden. De celestiale wereld van Anana, de vader schepper. De terrestriale wereld, of de celestiale wereld, dat is de spirit of de geestenwereld. En je hebt de aarde, dat is de wereld van het sterfelijke vlees. We praten nu voornamelijk over de wereld van de sterfelijke vlees, die wij eigenlijk ook kennen als de wereld van Ma'aisa. In deze wereld zijn er actief de Wintis, een deel van de Wintis, die eigenlijk voornamelijk belast zijn met het wel en wee van de planeet aarde. En wij zijn onderdeel van de planeet aarde. Want wij zijn een blauwdruk van de planeet aarde. De planeet bestaat voor 75%, 80% uit water. En datzelfde geldt ook voor ons lichaam. Dus wij zijn eigenlijk miniatuur moeder aarde, miniatuur IJsas. Afgelopen week hebben we het ook erover gehad dat Mama Aisa synoniem en gelijk is aan de Heilige Geest. Veel mensen denken van ja, hoe dan? Hoe vertel je dat? Nou, simpel, of niet simpel, maar zoals de boeken zeggen, is dat in de celestiale wereld, de wereld van de vaderschepper, van Anana, dat is dan de eerste era van eigenlijk al het leven wat er is, zichtbaar en onzichtbaar. De celestiale wereld, dat is eigenlijk de tweede era. En de derde era, dat is de era van de sterfelijke wereld. De wereld, de planeet Terra, waar we nu in zitten, Mama Aisa, haar wereld. Wij kennen dat in de Bijbel of in de Mibra Boeku als de Trinity, de leer van de drie-eenheid of de Gado Ede. De Wansaeng met Ede, daarmee wordt bedoeld degene die eigenlijk de bedenkers zijn van eigenlijk onze werkelijkheid, onze realiteit, zichtbaar en onzichtbaar. We hebben het nu dus voornamelijk over wat zich afspeelt in de derde verschijningsvorm van onze werkelijkheid. En dat is de verschijningsvorm van de planeet aarde. De werkelijkheid waar wij nu op dit moment in gemanifesteerd zijn. Waarin we leven en waarin we zien wat er om ons heen gebeurt. Dit is de realiteit van het vlees, van het lichaam, van de 5 zintuigen die we allemaal op school gehad hebben. Horen, zien, voelen, ruiken,
horen, zien, voelen, ruiken en proeven. Volgens mij zijn dat ze allemaal. Nou, we gaan verder met de wereld van Mama Aisa. En dan kijken we naar de wezens die dan wonen in de elementen water, lucht en vuur. Die wil ik vandaag behandelen. Mama Aisa, die bestaat uit alle 4 deze elementen. Mama Aisa wordt in de boeken ook genoemd degene die onze werkelijkheid dus met haar creativiteit heeft ingericht. Winties zijn de intelligentie die onze werkelijkheid onderhouden. De Winties hadden ze ook al verdeeld in natuurgeesten, natuurelementalen en elementalen. Mama Aisa, of in onze planeet bestaat uit levenloze dingen, ik ga ze dingen noemen, bij gebrek aan een goed woord, en aan wezens die bezield zijn, een ziel hebben. Engelse woord daarvoor is de inanimate, dus de levenloze, ze hebben geen ziel, volgens onze menselijke definitie van een ziel. Voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld een berg, een stoel. De aarde is hebben wij geleerd op school, is een inanimate, een levenloos wezen, wat natuurlijk absoluut niet waar is. En dan heb je de animate wereld, dat is de bezielde wereld. Als je bijvoorbeeld naar een tekenfilmpje kijkt, dan is daar is dat een goed voorbeeld van. Is dat een tekenfilm zijn eigenlijk tekeningen, maar op een bepaalde manier worden ze tot leven gebracht op de televisie. En dan kunnen we praten van een hele persoonlijkheid, een wezen wat we als menselijk wezen gaan beschouwen. Maar per slot van rekening is het geen levend wezen, is het gewoon een tekening die door iemand achter een tekentafel is getekend. Maar als je naar zo'n tekenfilm kijkt, dan denk je dat het een levend wezen is. Dus zo bestaat onze wereld uit levenloze en bezielde wezens. Onze voorouders, die zagen dieren, voornamelijk dieren, vandaag ga ik het veel hebben over de dieren die in de elementen voorkomen. Onze voorouders zagen de dieren vooral als een uitingsvorm van Anana en Tatayao, van hun creativiteit, maar ook van hun heiligheid, maar ook van hun intelligentie en hun grootsheid. Want men zegt het, dat door in de natuur te zijn en door naar de natuur te kijken, kunnen wij onze scheppervader het beste leren kennen. Door dus in de natuur te zijn. Want daar zien we eigenlijk hoe groot hij is. Daar zien we eigenlijk hoe creatief hij is. En hoe groot zijn levenspower, zijn levenskracht dus is. En zijn levensimpuls. Dus willen we kennis hebben van onze schepper, dan moeten we dus naar de natuurschepselen kijken. Want zij representeren de verschillende krachten, de verschillende machten die werkzaam zijn in het onzichtbare. Maar daarnaast hebben onze voorouders ook aan dieren die voorkomen in de elementen. Onze voorouders hebben naar deze dieren gekeken. En ze hebben deze dieren dus bepaalde eigenschappen en persoonlijkheid gegeven. Of persoonlijkheden gegeven. Waarvan ze weten dat die aanwezig zijn in de onzichtbare wereld waar wij onze Winties in terugvinden. Je kan het terugzien in onze Winti bij bijvoorbeeld de Yaukromanti. De Yaukromanti heeft een vogel als symbool.
De oppitte heeft ook een vogel, een roofvogel. De jouw heeft een aasgier, een hele grote aasgier. Die twee zijn heel erg, deze twee symbolische gezichten van dieren, die plakken aan de Chromanti Winti. Wij gaan dus kijken waarom onze voorouders deze twee vogels zien als deze natuurgeesten en natuurelementalen en elementen. Of elementalen. Want wij weten dat de Chromantische vrouw zijn voornamelijk actief in lucht, vuur en water. Dus als ik tijd genoeg heb, dan zijn dat de 4 elementen die ik vandaag wil behandelen met hun bewoners. En dan wil ik gaan starten met water. Maar voordat ik ga beginnen, ga ik naar een pokoe. Want we gaan niet alleen maar praten vandaag, maar we gaan ook gewoon een beetje pokoe draaien. Want pokoe is natuurlijk... Ik heb zo net een fotopokoe opgezet, omdat ik het ga hebben over water. En daarnaast over lucht en over vuur. De voodoo komt voor in, of de slang. De voodoo komt voor in de Bijbel, maar in ook heel veel oude religieën. Daar worden verschillende slangen worden in verschillende verhalen aan ons overgeleverd. Wat we moeten weten is dat de slang bijna een heilige status heeft in bijna alle oude religieën. De nieuwe religieën hebben de slang als het ware een status gegeven van als het ware degene die ons eigenlijk in de zonde heeft doen laten komen. Maar als we naar de oudere religieën kijken, of overlevingen, dan zien we dat de slang een hele heilige en aparte plek heeft. De slang is bijvoorbeeld degene die toen de mensen in Exodus als het ware fout zijn gegaan door ongehoorzaam te zijn. Toen Mozes in het Oude Testament de geboden en verboden is gehaald op de berg Horeb, dat de mensen die waren achtergebleven samen met zijn broer een gouden kalf hebben gemaakt. Toen Mozes naar beneden terugkwam van de berg, werd hij zo boos dat de mensen als het ware, ondanks alles wat ze hebben meegemaakt, nog als het ware de God die hen uit Egypte heeft weggeleid, zo snel konden vergeten en teruggrepen naar de goden die ze normaal aanbaden in Egypte. Dat ze dus een gouden kalf maakten. Eigenlijk was het ondankbaar. Mozes moest als het ware, om te stoppen dat de mensen gebeten werden door slangen, want dat was de straf die ze kregen, moest hij een koperen slang, ik weet niet of het een koper was, ja, koperen slang, ja, een brass snake, moest hij laten maken. En die moest hij als het ware omhoog trekken, zodat de mensen naar die slang konden kijken, om als het ware verlichting te vinden. Er waren inmiddels al heel veel van die mensen gestorven door slangenbeten. Dus de slang heeft een hele aparte wijsheidsplek in de oude religieën. Maar ook als we bijvoorbeeld kijken naar de religieën van de Mayas en de Azteken, daar hebben ze het over de geverderde slang, Quetzalcoatl. Die wordt gelijkgesteld aan Tatayao toen die op aarde was. Dus Tatayao is zowel naar Noord-Amerika geweest als naar Zuid-, Midden- en Noord-Amerika. Om daar de mensen van 12 Flo eigenlijk de gospel te leren. En om ze als het ware de weg terug naar huis te wijzen met zijn licht, zijn wijsheid.
Als we kijken naar water en als we kijken naar slangen, dan zien we dat een slang eigenlijk overal voorkomt. In alle elementen, op aarde, in de lucht, in het water en zelfs in vuur vinden we slangachtige figuren. Wat men ons niet vertelt, is dat bij de zondvloed, toen met het verhaal van Noah, toen dat hij jou de wereld vernietigde, door de wickedness en de slechtheid die er toen op dat moment op aarde overvloedig was, is dat alleen de elementen en de wezens van die elementen vernietigd zijn. De aarde en vuur, of eigenlijk meer de aarde nog. De waterwezens zijn niet vernietigd, want water, alles wat leefde in de oceanen, het werd niet geïmpact. Er was geen impact. Dus dat koninkrijk, het waterkoninkrijk en de wezens die er wonen, zijn niet vernietigd. Het aardse koninkrijk is vernietigd. Het vuurkoninkrijk niet, want vuur is als het ware in de aarde, zoals vulkanen en lava nu aan ons laten zien. En de luchtwezens zijn ook niet vernietigd, want daar is het water ook niet geweest. Dus ze hadden geen doden en ze hadden geen gevolgen in het water. Water, als we naar water kijken, dan zien we dat de mens zijn oorsprong ook heeft in water. Het zaad van de man bestaat uit water, maar ook de eieren van de vrouw, die bestaan voornamelijk uit water. Dus water wordt gezien als het symbool van het origine van leven. We zien dat waterdieren, die hebben hun specifieke kenmerken in de Winti-religie. Ze kunnen zowel op aarde komen, af en toe, sommige van ze kunnen af en toe in de lucht vliegen. En ze zijn in het water. En vele van ze leven ook onder water in de buurt van vuur. Dus water is een element wat nog ouder is dan de mens. Onze voorouders hebben ook voor ons achtergelaten of nagelaten dat wij water nodig hebben om ons te dopen. Willen wij eigenlijk de passie terug naar Anana doorlopen, kunnen we het niet in ons oude manier van denken. Dus we hebben baptism nodig. Sterker nog, zonder dat wij ons laten dopen, gaat onze derde oog niet open. Dan zien wij niet blijft die sluier er. En krijgen we weer geen intelligentie van Mama Isa. Dat we de spirituele wereld kunnen begrijpen en de celestiale wereld. Onze voorouders hebben daarnaast ook voor ons achtergelaten Virwatra. En dat we moeten praten over onze Virwatra. Virwatra zegt het al, plantenwater. In Mama Isa haar domein zijn er planten die allemaal een doel hebben. En hun doel is om ons te helpen voor fin apasi wakagobakana anana. Ze helpen ons voor fukanawi. Virwatra is geen vervanging voor dopen. Virwatra is om ons te helpen, maar het is niet datgene wat ons als het ware helpt om ons oude takrufasi achter ons heen te laten. Het helpt ons als het ware, het is een pleister, maar het is niet het einde. Dat is dopen. Wij moeten ons dopen voor lip unus chinabaka lek van was neki libens chinabaka. Dat symbool heeft de slang ook. Dat ama lip in chinabaka en dat hij opnieuw geboren wordt. Dus het is een symbool van verandering. Dus dat kunnen we ook met de slang delen. Men zegt dat de slang ten tijde van Mozes en de farao, toen Mozes aan de farao vroeg van let my people go. Mozes gooide zijn staf. En de bonumangs van de farao die gooide hun staf.
De slangen van de farao, of de staf van de bonumans van de farao, die veranderden in cobra's, koningscobra's, de giftigste slangen onder de cobra-soorten. Maar de slang van Mozes, dat was een waterslang, een simpele waterslang. En toch als Nikki voor Mozes. Anyang ding cobra sneki voor de bonumans van de farao. Dus waarin Mozes dus duidelijk liet zien aan de bonumans en aan de farao's, dat agado sa eng edin na edemang voor alagado, dat één gado na gado. En die gado is Tatayao. En zijn symbool, in dit geval op dit moment, was een waterslang. Oké, ik ga dus weer naar... Wauw. Ja, we gaan verder met water en de slang. Er is een verhaal, of er staat geschreven, dat er ten tijde van de prehistorie, dat er voordat de mens geschapen waren, was er een ras, een specifiek wezen, die dan bijna vernietigd zou zijn geweest door de gevallen engelen toen ze naar de aarde kwamen. Men zegt dat er geschriften zijn met deze informatie, en dat deze geschriften zijn gehaald uit tempels uit de oudheid. En deze hebben dus deze informatie heeft het over een prehistorische tijd, voor onze tijd. Maar dat deze informatie alleen wordt gedeeld tussen mensen die ingewijd zijn. En met ingewijden wordt bedoeld dat ze dan bepaalde esoterische kennis hebben die ze niet aan iedereen geven. Iedereen heeft eigenlijk de exoterische kennis. Die vind je voor 1000 in 10. En je mag er 1000 hebben, en je betaalt er voor 10. Die gooi je ze mee, word je mee doodgebombardeerd. Maar de esoterische kennis, daar doet men heel erg geheimzinnig over. En het liefst vertellen ze het niet aan mensen en houden ze het alleen maar voor een klein selecte groep bestemd. Is het alleen maar voor hun bestemd. Deze informatie die zegt dat mensen eigenlijk afstammen van een waterras. En dat het ras een natuur heeft van de amfibie. Men zegt ook dat primitieve mensen vroeger schubben en kieuwen hadden. En met primitief, in het woord primitief staat het woord primo, prime, betekent eerste. Wij denken dat primitief betekent dat je achterlijk bent, maar dat is eigenlijk niet de definitie van het woord, de werkelijke betekenis van het woord primitief. Primitief verwijst eigenlijk naar de eerste mens. En het staat dus dat deze eerste mensen schubben en kieuwen hadden. En dit is informatie die dus in tempels, oude tempels van oude culturen opgetekend is. Maar niet iedereen kan het lezen en niet iedereen krijgt het te zien. Als we kijken naar het ontstaan van een menskind, jij en ik, dan zouden we kunnen denken dat dit misschien wel op een waarheid berust. Want de embryo van de mens, bij het begin, wanneer wij als het ware ons ontstaan hebben in onze moeders buik, dan zien we dat wij in vruchtwater ons ontstaan hebben. We zien dat onze vader, de mannelijk zaad, dat het de vorm heeft van een visslang. En zich als een slang voortkronkelt in het leven van onze moeder. Om haar ei te bevruchten. En eigenlijk worden alle amfibieën, slangachtige, visachtige waterwezens zijn eieren. Dus wij zijn ook eieren. Dus men zegt dat de stamvader en de stammoeder van de mensen
waterwezens zijn. En vele mensen geloven dit. De Indianen, de mensen van Amerika, Zuid-Amerika, maar ook de mensen van in Afrika, vooral de Dogon, die geloven dat de wateren, alle wateren in de wereld, vijvers, alle prespe watrade, dat de wateren bevolkt zijn door een mysterieus ras, een waterras, een waterwezen, die op ons lijken, maar ook weer niet. Ze zijn veel ouder dan wij. Op dit moment zitten we in de Aquarius-tijd. Tijdperk van verlichting, we komen uit duisternis. Dus informatie vanuit de oudheid. En in de oudheid waren de mensen veel slimmer dan vandaag aan de dag. Want in die tijd konden ze dingen bouwen die wij vandaag aan de dag niet kunnen bouwen. En leefden ze veel beter met de planeet. Onze voorouders hebben ook voor ons achtergelaten dat het moment dat onze aarde door de natuur zelf vernietigd wordt, het moment dat er vulkanen, dus de wezens van vuur, zich laten horen. En volgens mij wordt er iedere 2 weken is er een nieuwe vulkaan actief. Dan zijn de elementen boos op de huidige regeerders, of de huidige manier, of de huidige manier hoe wij eigenlijk met onze aarde omgaan. En de Winties, die zijn er om de planeet te beschermen. Men zegt dat in de Aquarius tijdperk de Winties hun geduld hebben bereikt. Dat ze niet langer geduld kunnen hebben en kunnen toezien hoe mama Aisa wordt vernietigd. En dat ze nu dus gaan ingrijpen. Dus zowel de waterwezens, de luchtwezens, de vuurwezens als de aardewezens zijn nu als het ware in stand-by modus om ervoor te zorgen dat datgene wat hun leefgebied en hun moeder bedreigt, dat het als het ware gemitigeerd, als het ware in bedwang zal worden gebracht. Ze gaan opruimen. En wee ons nu de natuurwezens en de natuurelementen niet langer gaan zitten en kijken. De Winties gaan niet langer zitten en kijken hoe wij eigenlijk hun moeder, hun woongebied vernietigen. Dus dat is dan zo'n beetje het watergedeelte. Of is er nog meer? Ja, ik heb nog wel wat over het water. Ik wil niet meteen teruggaan naar een pokoe, maar nog een beetje. Nou, de hoeders van water, hè? In onze Winti-religie. Je hebt de Watra Wenhus, de Sekule, Watra Mama, Watra Ingi, Watra Kromanti, Busingi, Watra Dago, Barinya, Kaimang. Dit zijn eigenlijk allemaal, je ziet dat het dieren zijn en mensen. Dus veel waterdieren die hebben als het ware Winties, die hun dus als het ware als assie gebruiken om met ons te kunnen praten. Maar al deze dieren hebben ook eigenschappen en symbolen. Ze hebben allemaal een band. Allemaal kunnen ze bijna uit het water komen. En dat doen ze vaak ook. Alleen de Watra Winties, die blijven niet ver uit de buurt van water. Waar ze zijn, moet water zijn. De Watra Winties zijn veel. Je hebt mannelijke en je hebt vrouwelijke. Vooral de vrouwelijke die zijn bekend. In tekenfilmpjes horen we veel over de Watra Mama's. Ook ze zijn niet alleen positief bekend, maar ook negatief. Want de meeste mensen hebben het erover dat de vrouwelijke Watra Winties verleidelijk zijn. Ze kunnen mooi zingen. Ze verleiden mannen. Er
Er zijn heel veel boeken die daarover geschreven zijn. En het is aan ons om daarover te gaan lezen. Men zegt dat Watrawintis niet zoveel verschillen als aardewintis. En men heeft het vaak over het feit dat ze goed kunnen zangtalenten hebben. Als ze kleren dragen, zegt men, dragen ze vooral groen of blauw, de kleur van het water. Maar men zegt dat ze voornamelijk vrouwelijke wezens zijn. Watrawintis beschikken over grote krachten. En ze werken hun krachtwerk voornamelijk op onze emotie, op onze gevoel. Men zegt dat ze kunnen van je houden en jezelf in het water willen trekken. Er zijn veel mensen die meegenomen zijn naar onderwaterwerelden. Om vervolgens levend weer te verschijnen zonder dat ze weten waar ze zijn geweest. Watrawintis kennen onze angsten, vooral de angsten van mannen. Dus ze spelen een grote rol daar waar het gaat om de gevoelens van de individuele mens. Want ze willen vaak verandering. Dat de mens aan zichzelf dingen verandert en niet stagneert. En dat de mens weet om te gaan met zijn angsten. En gaat groeien. Dus vaak brengen dus Watrawintis positieve verandering op het gebied of op het vlak van de emotie. Dus de een man of een vrouw, een kinky, een san inesrevi. Een gro. En een tang moro, tak een presi, maar een go vooruit in de Libi. Men zegt ook dat watergeesten, ze helpen iemand die zich die stervende is, omdat zijn jeje zich losmaakt van het lichaam. En waterwindjes helpen de persoon ook met zijn reis terug naar de spiritwereld. Of naar de wereld waar alle spirits jejes moeten gaan wachten tot op de dag dat ze terug moeten gaan om te reïncarneren, om hun doelen, hun gecreëerde doelen, hun opgelegde doelen die ze kregen bij de schepping van hun ziel, om het waar te maken. Dan incarneert iemand terug. De Watraingis die werken, die helpen ons daaraan. Daarom is het altijd ook iets raars dat wij heel veel winti-preach geven. En dat Ewa Winti Ebar Konakondre. Dat we nooit aan de winti eigenlijk vragen van hun taak. En dat ze terugkijken met ons eigenlijk hoe het met een beren gaat. En hoe we dan eigenlijk dingen kunnen oplossen. Maar ook dat we niet terugvragen op collectief niveau. Saulasi in Katibu. Als land, als natie. En hoe we dat eigenlijk terug kunnen gaan pakken. Want men zegt, je ai eshi, en dat de geschiedenis van de hele mensheid in Jeje Kondre is vastgelegd. Dus op die manier zouden wij ook aan de Jejes moeten vragen wat eigenlijk de geschiedenis is van Samsatap Grontapu. Want dat een geschiedenis kinky, dat is een feit. Sterker nog, als je naar de geschiedenisboeken kijkt, dan zou je denken dat Blakabuba is de eerste persoon. De hele planeet was Blakabuba. Alle boeken zijn dat Sovjetisme. Blakabuba wordt als het ware uit de geschiedenis weggeschreven. Wat gewoon niet kan. Alles is door de witman als het ware gedaan. Wij hebben nooit een plek gehad. Dus het is eigenlijk aan ons dat wij nu eigenlijk ook kritisch zijn naar de wintis, de barco kondre, dat wij actie stellen en vragen. Met de verteer unusana a geschiedenis voor agrontapu disi. Gelukkig zijn er boeken van mensen die Gonajeje Kondre en Draaikombakken en voor ons heel veel boeken hebben opgetekend die nu vrijgegeven worden. Maar
aan alles maar in staat voor bij de boeken. En alles maar wel in staat voor een wintipre. Dus ik vind nu wel dat we moeten kritisch naar de winti sa ebarco na kondre, want de ab den verantwoord gi uno en de moest ik de verantwoord ook toe. En ik denk dat ze op ons zitten te wachten, want winti mag niet zich opdringen aan ons, maar wij mogen wel vragen. En ik denk dat het nu tijd is geworden dat we nu van alle wintis vragen om ons eigenlijk de waarheid te vertellen. Abra samsananga uno. En if na oma winti, if na ma winti, if na een collectief, if een soort rangdende, er is veel kapot gemaakt. En de watra winti ik jaruno go baka na je kondre, e begeleid uno voor dede go na osobaka. De trawinti ook toe de voor je uno. Het is aan ons om nu eigenlijk op een andere manier ook om te gaan met de winties. Want ze zijn er om ons te helpen. En dat mogen we nu ook wel van ze verwachten dat ze dat ook doen. Nanga spekifassie en nanga sakafassie natuurlijk. Niet als dictators. Maar het zal wel tijd worden dat wij nu in een soort van samenwerking met onze winties gaan kijken hoe wij eigenlijk onze leven invulling gaan geven. En hoe we ze gaan betrekken. Dus niet dat we te wat winti kon, dat we eigenlijk alleen maar zitten en denken van oh wat winti kon. Maar dat we nu echt kritisch vragen gaan stellen. Ik zie dat we weer zijn gekomen aan het einde van deze dag, deze dinsdag. Het is alweer zover. Ik heb geen pokoe meer kunnen draaien. Maar dan ik hoop dat jullie de volgende week weer zijn. En dat we verder kunnen gaan met de windjes van de lucht. Welke dieren daarin er zijn en welke symbolen van welke dieren we hebben genomen. En dan zien we dat bijvoorbeeld in de lucht het voornamelijk zal gaan over de vogels, de vleugels, de chromanties en de phoenix. Hun symbolen. Zodat we kunnen zien wat chromanties zijn. En als we dat eenmaal gedaan hebben, gaan we naar vuur. En dan hebben we eigenlijk Mama Aisa haar domein helemaal doorlopen. Ik wil jullie als het ware bedanken. Ik hoop dat jullie er weer zijn volgende week. Het is snel gegaan. Maar tot volgende week dan.